Eerst gaan we praten met de hele tafel, maar voornamelijk ook met dit onderwerp met Marcia Luijten, journalist voor de Pers en NRC Handelsblad. Woonde in Oeganda, periode 2006-2010, geloof ik. Ja. En we gaan praten over Joseph Kony en het succes van die documentaire. Joseph Kony is een rebellenleider, maker van veel kindsoldaten. Wat heeft hij allemaal zo op zijn naam staan? Schets hem eens in 3 nare details. Nou ja, hij heeft tussen de 40.000 en 60.000 kinderen ontvoerd eerst uit hun huis en ze vervolgens tot kindsoldaat gemaakt. Hij heeft ze helemaal voor die LRA, het verzetsleger van hier, ingelijfd door ze de meest gruwelijke dingen te laten doen. En dat gaat je voorstellingsvermogen echt ver te buiten. Veel kinderen moesten bijvoorbeeld hun eigen ouders doden of hun broertje of zusje. Ja, en als je eenmaal je moeder hebt gedood, dan kun je nooit meer naar huis terug. Ja. En vervolgens werden die kinderen meegenomen. Jongens werden kindsoldaat, de meisjes werden seksslaaf. En vaak jarenlang gevangen gehouden in de bush, totdat ze het lef hadden om te ontsnappen of ze stierven in de bush. Alleen vandaag hebben al 25 miljoen mensen naar die documentaire van een half uur gekeken op het internet. We zien een fragment, dat u even weet waar het over gaat. For 26 years, Kony has been kidnapping children into his rebel group, the LRA. Turning the girls into sex slaves. And the boys into child soldiers. He makes them mutilate people's faces. And he forces them to kill their own parents. And this is not just a few children. It's been over 30,000 of them. Ja, het is een indrukwekkende documentaire waar we hier natuurlijk maar een heel klein gedeelte van zien. Het is een Amerikaanse, ja, je zou kunnen zeggen, NGO, niet-gouvernementele organisatie, die ongelooflijk veel succes hebben. Kun je dat begrijpen? Want die Kony is al jarenlang loopt hij daar te moorden en te plunderen. Ja, hij is eigenlijk al, zou je bijna kunnen zeggen, over zijn hoogtepunt heen. Ja. Ik bedoel, hij loopt nog rond nu in Congo en is nog steeds een groot probleem. Maar wat zij voor elkaar hebben gespeeld is natuurlijk ongelooflijk. Ze hebben gewoon 75 miljoen hits voor dit onderwerp waar wij eigenlijk allemaal 25 jaar lang voor hebben weggekeken. En dit filmpje is inderdaad heel Amerikaans. Het is echt eigenlijk ja, een beetje met Hollywood-technieken gemaakt. Maar ik vind het fantastisch, want je ziet, ze trekken je helemaal erin in het verhaal. Ze maken voortdurend de connectie tussen kinderen en mensen in de Verenigde Staten en deze kinderen in Noord-Oeganda. Daardoor raak je emotioneel betrokken. En ze bereiken dus iets wat heel veel NGO's en andere organisaties in 25 jaar niet gelukt is om dit zo hoog op de agenda te krijgen. En wat ze willen is dat uiteindelijk die Kony wordt gearresteerd en wordt berecht. Ja. Ik zou me kunnen voorstellen dat ze in Oeganda denken, eindelijk, het is zover, die aandacht is er, ze pakken hem, maar zo wordt er helemaal niet gereageerd daar. Nee, in Oeganda, maar dat is wel een beetje een reflex die je in Oeganda vaak ziet. Zodra het Westen zich intensief met een Oegandees probleem gaat bemoeien, reageren ze enorm afhoudend en hoor je termen als kolonialisme en vinden ze het hypocriet en worden er allerlei bezwaren op tafel gegooid. Maar waarom willen ze bijvoorbeeld niet dat Kony naar het internationaal gerechtshof wordt gebracht? Waarom willen ze dat niet? Ja, dat is een zaak die mijzelf ook enorm heeft verbaasd. Ik reisde bijvoorbeeld door Noord-Oeganda, waar dus dit allemaal heeft gespeeld. En op een gegeven moment zat ik met 50 vrouwen onder een grote mangoboom in Noord-Oeganda. En ik vroeg die vrouwen, wie van jullie heeft een kind aan Kony verloren? En allemaal staken ze hun hand op. En mijn volgende vraag was, hoeveel mensen van jullie ondersteunen de zaak bij het internationaal strafhof? En niemand stak zijn hand op. Dus daar hebben we verder over gepraat. En deze vrouwen zeiden, zolang Kony wordt gezocht door het internationaal strafhof, zal hij zich niet overgeven. En gaat hij verder met zijn terreur. En wij willen eerst vrede en gerechtigheid komt dan later wel. Zij willen zich met Kony verzoenen. Ja, je zou toch, het is misschien niet heel erg netjes met een minister aan tafel, maar je zou toch denken, waarom is er niet één iemand die hem gewoon door zijn hoofd schiet? Ja, ik heb me dat ook afgevraagd. En als je ziet welk leed hij heeft aangericht, dan vind ik bijna alle middelen gerechtvaardigd om dit geweld te stoppen. En een paar jaar geleden was er ook een mislukte aanval van het Oegandese leger op een kamp van Kony. Dat was heel lang voorbereid, met hulp van Israëli's en ook van Amerikanen. En het werd echt een grote aanfluiting, een sof. Toen ze aankwamen vliegen met een helikopter, was Kony hem gevlogen. De aanvoerder van de troepen, dat was de zoon van Museveni, die poseerde met de enige trofee die ze vonden. En dat was de gitaar van Joseph Kony. En op dat moment ben ik contact gaan zoeken met een oude kennis, zeg maar. En dat is een man die heb ik jaren daarvoor geïnterviewd. Dat was de leider van een modern huurlingenleger, een private military company. Want ik dacht,
is het mogelijk om deze man te pakken? En als het mogelijk is, wat zou het kosten? Dus ik heb deze man weer benaderd en gezegd... beste meneer, is het mogelijk om die man te pakken? Wat zou het kosten? En hij zei, nou, we weten dat hij een satelliettelefoon gebruikt. Dus A, hij is te traceren. En B, voor 10 miljoen is deze klus geklaard. Dus waarom dit nooit gebeurd is, ik weet het ook niet. Ja. We hebben allemaal, of tenminste, de meeste van jullie hebben de kans gekregen om de documentaire te zien. Marco Riascos. Ja, ik heb hem zelf in zijn geheel gezien. En nou, het is aangrijpend. En wat ik ongelooflijk vind... ik wil niet beweren dat ik op allerlei gebieden van alles weet. Maar ik had tot een half uur geleden nog nooit van de naam Kony gehoord. En hoe is dat mogelijk? Ik weet niet of het publiek net zo denkt. Je hoort natuurlijk van heel veel mensen in het buitenland, Mugabe en er zijn er zoveel meer. Maar ik kende die Kony niet. En wat ik nu heb gezien is zo afschrikwekkend. Ja. En je vraagt je af, met al onze opsporingsmiddelen, hoe kan zo iemand niet gevonden worden? Nou ja, je bent journaliste, dus je kunt het jezelf eventueel verwijten als meneer Riascos gelijk zou hebben. Maar namelijk dat de journalistiek niet in staat is geweest om dit nieuws zo groot te brengen. Dat het voor een deel doe ik dat ook. Ik woonde in Rwanda, dat is een ander land, maar net in het zuiden van Oeganda. Tussen 2001 en 2003. Ik ben 2 keer naar Oeganda gereisd om daar verhalen te maken. En ik ben niet naar Noord-Oeganda gereisd om dit verhaal te maken. Ik wist ervan en ik dacht dat het echt een soort van kleine splintergroepering was. Het zat ver onder onze radar. En wij met z'n allen hebben daar gewoon geen aandacht aan willen besteden. Marco Borsato heeft wel samen met War Child, geloof ik, een film gemaakt die toch wel enige ophef heeft veroorzaakt en hier wel over ging. Mevrouw Spies, kende u Joseph Kony? Nee, alleen van horen zeggen. En omdat je inderdaad op dit moment wel hoort zoomen dat er iets aan de gang is. Ik vind dat ook een groot compliment aan die NGO, die organisatie die dit filmpje heeft gemaakt en op deze manier toch dit punt op heel indringend onder de aandacht weet te brengen. Maar wat jij net zei, dat intrigeerde me ontzettend, dat die moeders die allemaal een kind aan Kony hebben verloren, toch tegen jou zeggen onder die mangoboom dat ze vrede met hem zouden willen sluiten. En ja, je geeft aan, ik heb kinderen, nou, wij hebben ook kinderen. Dat zijn dingen die je niet voor mogelijk houdt bijna. En misschien dat dat ook wel voor een deel een verklaring zou kunnen zijn waarom het dan toch zo onder de radar kan blijven. Mr. Traviru, did you see the movie? I saw the movie. I was completely shocked, but I must say that it's extraordinary that this information is now available on such a broad range, and anyone can basically see it. It's notably very, very young people who see it now and who alert their parents and say, look, Mom, Dad, you must see this. I think that's amazing that they get to so many so young people. Right. Ja. Nou, ik vraag me af hoe dit allemaal gefinancierd wordt zo lang. Hoe komen ze aan die wapens en hoe onderhouden ze die kinderen en wie financiert dit? Ja. Nou ja, om een antwoord nog even te geven op minister Spies en op u ook. De reden dat dit zo lang onder de radar is gebleven is dat het, die strijd van Kony, die massavreedheden, die hebben nooit onze eigen politieke of economische belangen bedreigd. Dus daarom waren wij niet geïnteresseerd. En, dat hebben we vaker gehoord. Ja, en hoe dat gefinancierd wordt. De financiën kwestie. Nou, de financiën. Joseph Kony is een tijd lang gesteund door Khartoum. En nou, ze roven dus heel veel. Hè? Dus ze overvallen dorpen. Roven veel mee wat ze kunnen vinden. Eten, dingen die waardevol zijn. En natuurlijk nemen ze altijd kinderen mee. Wat nu? Dus nu is dit successer. Iedereen is op de hoogte. Ook wij hier aan tafel allemaal. Ja. In Amerika heeft die organisatie politici benaderd. Dat zou iets op gang kunnen brengen. Wat denk je? Wordt hij gepakt? Nou, laten we hopen dat het onontkoombaar wordt. Kijk, jarenlang wisten we ook waar hij zat. Hij zat in Garamba, in een nationaal park in Congo. We wisten waar hij zat. Hij had een kampement in Zuid-Soedan. We wisten waar hij zat. Hebben hem niet gepakt. Nu, hij weet dat zeg maar, de jacht op hem is geopend. Houdt hij zich zodanig schuil dat het ook steeds moeilijker wordt. Dus nu, hij gebruikt geen satelliettelefoons meer. Hij verplaatst zich in hele kleine groepen. De LRA bestaat nog maar uit een paar honderd man. Niemand weet het precies, maar bijvoorbeeld 400, laat het 400 soldaten zijn. Hij houdt zich schuil, dus nu wordt het inderdaad steeds lastiger. Maar laten we hopen dat dit het moment is dat iedereen zegt, het kan niet zo voortduren. Want het is nu al kleiner in schaal, maar niemand gelooft dat Kony ooit zich zal bekeren en een akkertje gaat bewerken in Noord-Oeganda. Dit is een psychopaat die door zal gaan. Leven de sociale media. Leven de sociale media. Zeker. Goed.